Hoi allemaal, ik ben Joppe. Ik ben 18 jaar en ik zit op de opleiding Podium Evenemententechniek. Ik ben al bezig sinds mijn 11e met kisten poetsen. Hierna leerde ik steeds meer de apparatuur kennen en heb ik echt een passie voor licht en geluid gekregen. Inmiddels zit ik in mijn 2e jaar van de Podium Evenemententechniek. Bij de opleiding Podium Evenemententechniek krijg je eerst basiskennis over alle 3 de specialisaties. Dat is licht, geluid en allround. En in de 2e begin je eigenlijk met je specialisatie. Ik heb zelf voor Around Technicus gekozen. Dit is een MBO niveau 3 opleiding die 2 jaar duurt, omdat ik van licht en geluid eigenlijk geen genoeg kon krijgen. Mijn vrienden daarentegen wilden wat gerichter, dus meer naar licht of meer naar geluid. Die doen nu een MBO niveau 4 opleiding en die duurt 3 jaar. In het eerste jaar krijgen we eigenlijk de vakken Nederlands, Engels, maatschappijleer en rekenen. Daarnaast krijgen we ook praktijklessen. Dat zijn de lessen licht, geluid, onderhoud. En bij onderhoud gaan we eigenlijk leren hoe je kabels moet maken, je apparatuur moet onderhouden en als je eigen bedrijf hebt om kabels te maken. We gaan ook bij de praktijklessen simpel beginnen en uiteindelijk steeds meer uitdaging toevoegen dat je uiteindelijk wel klaargestoomd wordt voor het werkveld. Tussen februari en maart kies je een specialisatie. Deze specialisatie ga je uiteindelijk verder mee in je leertraject. Uiteindelijk maak je dan weer nieuwe banden met nieuwe klasgenoten omdat je in een nieuwe klas komt. Ook krijg je weer meer uitdaging omdat je een specialisatie uitvoert. Bij de opleiding Allround Technicus word je niet per se een specialist, maar krijg je wel bredere kennis over alles. Je krijgt van mengtafels tot lichttafels, van lampen stellen tot en met speakers ophangen en je gaat nog zelfs podiums bouwen en rigging bouwen. Bij de opleiding Lichttechnicus leer je eigenlijk alles wat met bewegend, stilstaand licht en tafelprogrammeren te maken heeft. Je wordt echt wel klaargestoomd voor het werkveld, want uiteindelijk kan je zelf zien werken in concertzalen, theaters en misschien zelfs wel festivals. Je leert eigenlijk licht optimaal te gebruiken in verschillende plekken en je leert ook lampen goed te stellen. Bij de opleiding geluidstechnicus leer je eigenlijk alles wat met geluid te maken heeft. Tot en met weer de tafel programmeren, tot en met hoe je het beste speakers kan neerzetten en hoe je het beste uit verschillende instrumenten de klanken kan halen. Ook wel word je echt wel klaargestoomd weer voor het werkveld, want je gaat leren hoe je het beste kan mixen en hoe je het beste klanken kan gebruiken in verschillende zalen. Bij de opleiding Allrounding Technicus in het 2e jaar krijg je de vakken nog steeds licht, geluid, maar je krijgt ook bouw en logistiek erbij en rigging. Wat bouw en logistiek is, is eigenlijk hoe je het beste een productie kan opbouwen en hoe je het logistiek het beste kan indelen, waardoor een productie zo soepel mogelijk verloopt. Wat er uiteindelijk gebeurt is je plaatst kisten zo juist op de goede manier dat je collega's makkelijk spullen kunnen pakken, makkelijk dingen in het dak kunnen gaan hangen. En dat leer je dus ook bij rigging. Je leert takels hangen, je leert hoe kan ik het beste dingen belasten en hoe kan ik uiteindelijk ervoor zorgen dat ik qua constructie zo goed mogelijk verloopt. In het 2e jaar krijg je 16 uur praktijk in de week. Dit is fysiek best wel zwaar omdat je veel zware spullen moet tillen en je moet dingen opbouwen en afbreken. Ook heb je themadagen. Dit is 8 uur op een dag, intensief. Opbouwen, show draaien, breken. Dit is heel gezellig, want school regelt wel dat er een DJ langskomt, een bandje langskomt of iemand die werkt in theater of bij musicals. Wat ook heel leuk is, is dat ze je echt wel de tijd geven als je klaar bent met bouwen, dat een leerling mag gaan draaien of mag spelen met het licht. Dit vind ik echt geweldig aan het GLR. Bij de opleiding Allround Technicus loop je het laatste half jaar stage. In het 3e jaar van je specialisatie geluid of licht loop je dus een jaar stage. En dit kan bijvoorbeeld bij theaters, concertzalen of een verhuurbedrijf. Zelf ga ik stage lopen bij Relight Group BV. Dit is een verhuurbedrijf op grootschalig niveau en zij verhuren eigenlijk alles van truss tot met takels. Wat ik echt fantastisch vind aan deze opleiding is dat je uiteindelijk wat op papier staat in het groot tot werkelijkheid brengt. Van licht tot geluid tot en met video, het past gewoon allemaal perfect. En als je uiteindelijk ziet hoe mensen losgaan op hetgene wat jij hebt neerzet, is gewoon geweldig. Voor dit vak heb je wel belangrijke eigenschappen nodig. Zo moet je sociaal zijn, want je hebt heel veel contact met artiesten, regisseurs, klanten en noem het maar op. Dit kan je natuurlijk ook aanleren op de opleiding en school staat er echt wel open voor. Ook moet je perfectionistisch zijn, want als je een bruiloft hebt of geluid doet in de Tweede Kamer, moeten die kabels niet schots en scheef liggen, maar gewoon netjes in een rechte lijn. Ook moet je leergierig zijn, want ieder jaar komt er nieuwe apparatuur uit en je moet er wel de kennis over beschikken. Daarnaast moet er natuurlijk ook wel een hart voor dit vak zijn, want waarmee je bezig bent is echt super tof. Uiteindelijk is het allemaal waard, want je bouwt festivalterreinen op, je gaat naar concertzalen, je bouwt shows waarvan je dacht dat je ze nooit zou opbouwen. En uiteindelijk maak je vrienden met artiesten of zelfs met collega's waarvan je nooit had kunnen dromen. Eenmaal als je klaar bent met deze opleiding, ben je helemaal klaargestoomd voor het werkveld. Je kan gaan werken bij verhuurbedrijven, theaters, concertzalen en nog veel meer.
Ook kan je kiezen voor een extra jaartje en dat heet GLA Extra. Als je ZZP'er wordt, is dit echt de ideale optie, want ze helpen met het klaarstomen van je eigen bedrijf door een website te maken en je met andere dingen te helpen. Als je interesse hebt in het vak, zeg ik zeker weten doen, want het is gewoon fantastisch. Als je meer informatie wil, kijk je op www.glr.nl en hopelijk zie ik je snel.